En nu, eerste kerstdag, 25 december 1989, presenteert de jongerenwerkgroep Roggel voor de 9e keer in successie met 6 bands en 3 pauze-acts. Dit is Kerstsessie 1989. Want ik heb het gekregen uit Spanje en uit Portugal en meer van die lijn. En dat is een klein gedichtje, beste lui en buitenlui. Het jaar 1989, dat 365 dagen telde en 1 seconde, is bijna voorbij. En wij hadden het zo druk, dus dit jaar zijn wij niet van de partij. Evengoed zijn er naar dit jaar, naar wij denken, genoeg andere vrijwilligers die jullie op deze manier prettig kerstfeest schenken. Een goed glas bier of fris aan het buffet en muziek gebracht door jongeren met veel pret. De piano, het drumstel en de gitaar zijn evenals die andere jaren het langst de sigaar. 8 uur live muziek voor jullie en om 5:30 wat te eten met een of andere smurrie. Wij wensen jullie veel plezier met deze 9e kerstsessie en de jongerenwerkgroep alvast bedankt en hopelijk tot volgende jaar op de 10e editie. Maak er nog wat van, groetjes, Sint, Piet en de Kerstman. Die kosten dus niet komen. Er zijn wel een paar andere bands die vandaag welkomen. 7 bands, 3 pauze-acts. Ik maak het niet te lang. We beginnen met de eerste band. En dat is op gitaar en zang René Meers. Bas en zang Johan Klaarmans. Op drum Barry Rijen. Jongens, ik geef wel mee, maar jij geeft haar dadelijk weer een daverend applaus met de bluesrock, oftewel de ZZ Top Sessie.
maakt niks uit, wij gaan gewoon lekker weer. Bij deze, iedereen die nu aan is gekomen, hartelijk welkom en bij deze nog prettige kerstdag. Ik zal het allemaal in de hand willen geven, maar kijk het moeilijk van hier uit. Misschien een andere keer. Ik nog één ding wil ik erbij zeggen. Er is een hulptransport van Roemenië en dat is Dijkers en Kleer. Die kun je bij Klaassen Transport op een kleine laag naar Murgenbrug afgeven. Dus een hulptransport naar Roemenië. Ik zou zeggen, we hebben heel even een kleine pauze met een show aan flitslicht en dan zien we u over een paar minuten weer terug met de tweede set. Hier zijn ze, het setje van de Simple Minds met de lampen uit. Gezellig hè?
David on Someone Somewhere in Summertime. That's what million eyes can't see.
Where's only one? Ooh, yeah. There's only one. Ooh, yeah. There's only one. Ooh, yeah. There's only one. I promise you a miracle. Whoa, believe is the only thing. I said promises, promises. I scold the days, break one rule. Where's love? Take some things, some brings back their lies. Only love she sees, she controls the love. Love tells children lies. In church, it lacks no love screams so quietly, slipping back on golden times, slipping back when you slip away. Yeah, I promise you a miracle. What you believe is the only thing. I said promises, promises. I scold the minutes, break one to lose. I promise you a miracle. Well, believe is the only way. I said promises, promises. I scold the breeze, break my rules. With flags on their eyes. Love swinging so quietly, slipping back on golden time, slipping back when you slip away. In chains, with flags on their eyes. Take care of family, slipping back on golden time. I'm slipping back and slip away. Yeah, I promise you a miracle. Well, believe is the only way. I said promises, promises. I scold the days, break one rule. Everything is possible. Everything is possible.
Oké. Op toetsen. Jan Ruimers. Aan de andere kant. Op bas. Guus Delissen. Op drums. Joep Peters. Gitaar. Paul Lemmens. En naast mij op zang. Floor Dekkers. Ik heb het gezien, er zijn bepaalde mensen die lopen allemaal met zo'n heel hartstikke chic t-shirt aan van de kerstsessie. Er staat geen datum op, dus volgend jaar is dat ook nog geldig en het jaar erop ook. Deze gaan nu verkocht worden, we hebben er nog maar 10 stuks, helaas. Als het echt een groot succes wordt volgend jaar meer. Bij Bart, daar staat hier aan mijn kant rechts, vroeger is dat allemaal links, maar dat is makkelijk. Voor 20 gulden per stuk kun je ze kopen. En ze verplegen page betalen, want die jongen heeft geen wisselgeld. Dan nog ding ook even een klein transport. Vanaf morgen vroeg bij Klaassen Transport kun je dit dus inleveren. Dekkers en kleer voor Roemenië. En de drumband, wat ze brengen is allemaal vocaal, dus niks, nothing, niks, maar automaat totaal niks. Geen instrumenten. Ze bestaan uit 9 man. En ze staan verder om omhoog te komen. Ik zou zeggen, verder in de drumband, laat me gaan. Met the woman, at the well, yeah, Jesus. Met the woman, at the well, and he stole up everything that she done, that she. He said, woman, look at woman, tell me where's your husband? Yeah, woman, tell me woman, tell me where's your husband? She said, whoa, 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 I don't
mean you were my husband, and that man you have now so anyone. And she ran crying, whoa, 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 whoa. You must be the prophet. Whoa, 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 whoa. You must be the prophet, because you told me everything that I've done. She's just a teen, still in school. Hypnotize a teacher when a body through you. Starts with an accent, got a husky voice. Sleeping, smoking, singing only with their voice. In front of the mirror, she check them out. The bits and the pieces that makes her proud. She wears black leather pants, high heel shoes. Acting Madonna, she be women do. Heart attack, a grown man's heart is what she's aiming at. She's a thief and heart attack. I live in walking, talking, that legs crap. Hey, mister, what you doing on my strap? You're only in for something like you crack your nut. She said his name is Norm, I'm gonna sleep right through. Respectable and decent like a good man should. She said, come on, sugar, don't get me that crap.